Welke voetbalclub is de beste voetbalclub van de gemeente Roerdalen? Die vraag die kostte voor na dit weekend weer even beantwoorden, want de twee hoogspelende club uit die gemeente speelden tegeneen. Oranje-Blauw is de fusieclub van de voetbalclubs uit Vlodrop en Posterholt. Ze voetballen normaal op het sportpark in Postert en ze speelden een uitwedstrijd tegen Sint-Odiliënberg. Als we op de ranglijst kijken, dan zien we dat Oranje-Blauw in het voordeel zou moeten zijn in deze wedstrijd. Want Berg die staan allerlaatste. En dus zal het misschien wel zwaar worden als de fusieclub op bezoek komt. En die hebben namelijk deze speler een hoes, Art Bommer in de openingsfase, Zuid-Voorlangs. Art Bommer, de aanvoerder, vroeger natuurlijk altijd van PSV uit Postert geweest. Hij heeft ook op een hoger niveau gevoetbald dan die vierde klasse waar hij nu in uitkomt. Keeper Denissen van Berg wordt opnieuw getest. Dit keer door Bart Zondag, maar dit is niet meer dan een rollertje. Even later dan Berg in de aanval. Voorzet moet er komen. Oh, en bijna via een speler, via een verdediger in de eigen goal. Gevolg kwam van Frank Muizers. Goed doorzetten is van Björn Levels. Hij krijgt de bal toe bij Frank Muizers. Levels en Muizers komen er samen uit. En dan vergeten ze de bal weg te werken. En is dit een hele grote kans in de redding. Redding door Siem Nijssen, de keeper van Oranje-Blauw. En door was Berg heel dun bij de openingstreffer op eigen veld. Het combineren van de kant van Oranje-Blauw. En de redding van keeper Dennis op de inzet van Zondag. Een verre ingooi. Dat is een belangrijk wapen aan de kant van de gasten. Bal weggewerkt. Bal komt bij Jean Smeets en hij heeft een vrije actie in hoes. Moet de bal opnieuw gaan voorzetten. We zien nog de kopbal bij de tweede paal, maar dat verdwijnt over de goal. En zo gaan de gasten aanzetten en heel duidelijk op zoek naar de openingstreffer. Opnieuw de voorzet. En dan kan Art Bommer nog bij de bal komen. En ik heb de bal veel langs. Het zijn geen grote kansen wat de gasten krijgen, maar het zijn toch wel degelijk kansen. Dit is Rico op het veld. Afkomstig van SCH, nu in de gelederen dus van Oranje-Blauw. Hij krijgt de bal naar de zijkant en dat is de actie van Bart Zondag. Zondag hoog en moet erin. Oh! Art Bommer heeft al zoveel doelpunten gemaakt. Dit keer komt er niet uit met zijn passen. En mist er de bal. En Berg met de schrik vrij. Maar Oranje-Blauw wordt sterker. Een vrije trap gegeven. De speler van Oranje-Blauw kwam gevaarlijk in en dus mocht de bal voorgegeven worden. En dat is gevaarlijk en de bal gaat erin. Tegen de verhouding in, dat wel, maar dat vinden ze bij Berg helemaal niet erg. Ze komen op voorsprong voor eigen publiek. 1-0 voor Sint-Odiliënberg. En wat gebeurt er precies? Kijk eens met een herhaling. We zien dat de bal uiteindelijk via Kai Vonk achter de eigen keeper verdwijnt. Het is een soort eigen doelpunt dus. Maar wel de verdienste van Sint-Odiliënberg dat ze hier op voorsprong komen. En dat is knap, want de nummer Lets tegen de nummer 3 in de competitie. Dan verwacht ze niet dat dit gebeurt. Rico op het veld. Gaat ze de man voorbij. Ja, dat lukt hem. En dan de voorzet. Bal weggewerkt, maar het geval nog niet geweken. Oh, en in zoet gehold. Oh, wat een prachtig doelpunt. Dit is misschien wel een van de mooiste treffers die voor dit seizoen zijn. En in zoet gehold vanaf de rand van de 16. Kijk nog maar een keer. Neemt de bal niet in aan. Maar schiet de bal met een prachtige boog over keeper Denissen. En dan is het zomaar 1-1 door Bart Zondag. Een prachtige treffer van Oranje-Blauw. Brengt de stand weer gelijk. Het shot is vrij van Jorrie Puts. En de redding is dat ook van keeper Denissen. Staat goed op te letten. 1-1 op het scorebord. En we zien een derby met vuil strijd, zoals zich dat hoort. De twee buurdorpen natuurlijk. Eigenlijk 3 buurdorpen die elkaar treffen hier. Een gele kaart en een vrije trap voor Berg op een gevaarlijke positie. En de redding. Siem Nijssen zit er nog net met de vingertoppen aan op de vrije trap van Berg.
En hij verkumpt een tweede treffer. Beelden uit de tweede helft, van het zou dus 1-1 blijven bij de T. En Oranje-Blauw gaat in die tweede helft gelijk. Fel van start, de bal op de paal en in tweede instantie, nu is het te druk. En nu komen ze er niet meer doorheen. Art Bommer raakte de bal net hel genoeg, maar gaat via de paal weer terug het veld in. Oranje-Blauw maakt duidelijk wat de intenties zijn. Ze willen hier met de 3 punten naar huis. En opnieuw de aanval. Rico op het veld. En dit keer is het shot te zaag. Berg lukt zich dan een beetje terugzakken. Duidelijk te zien. Balbezit is ook voor de gasten. En ze weer gevaarlijker. Weer zo'n prachtige bal over de zijkant. En dan wordt er te lang gewacht met zitten. En dan is het een prooi voor de keeper. En is ook die kans verkeken. Oranje-Blauw op zoek naar de voorsprong. De gelijkmaker ging er al snel in, maar de voorsprong pakken ze vooralsnog niet. Deze aanval van Berg, Testrand en de hein van keeper Siem Nijssen. De verre ingooi, daar is er weer. Toet bij de keeper en de kopbal. En daar gaat veel langs. Keeper zit er wel bij. En weer Art Bommer, die er heel dun bij de voorsprong was. Bal over de zijkant. Art Bommer is doorgebroken, maar moet dan inhaaien. Zoeken naar de vrije man. Wij is er vrij. Deze speler is vrij. Rick Sonntag. En de redding van Denissen. En zo lukt het de fusieclub uit Postelt en Vlodrop maar niet om de voorsprong te pakken. Het blijft spannend. Mooie dribbel van Rico op het veld. Rico op het veld. Oh, schiet de bal over. Creëert zichzelf een kans. Slalom door de verdediging van Berg. En raakt de bal dan net niet goed genoeg om zijn ploeg op voorsprong te zetten. Ja, en als één ploeg maar veel kansen krijgt, maar niet scoort, kan het zomaar misgaan aan de andere kant. Jonathan Hermans is weg. Moet voorzetten. En hij krijgt de bal niet. Doet bij een medespeler. Berg is niet kansloos in deze wedstrijd. En het staat nog altijd 1-1. Nu weer de gasten. Rick Sonntag. Sonntag, Neve. En weer een fraaie redding van de keeper van Berg. Die goed staat op te letten vanmiddag. Hij verkumpt opnieuw de voorsprong. Dit is weer Rico op het veld. Op het veld. Geen ruimte voor een shot. Dus maar afliggen door Art Bommer. En nu is er wel binnen. Ja, hij hong al een heel tijdje in de log. Maar daar is er dan toch de voorsprong voor Oranje-Blauw. Postert en Vlodrop viert feest. Want ze komen nu voor het eerst op voorsprong in de uitwedstrijd tegen Berg. Het heeft heel lang geduurd. Doet Wiet in die tweede helft. Uiteindelijk is er dan toch de dik verdiende voorsprong. En dat is zoer voor Berg dat het lang volgaaien heeft. Meer dan een uur zelfs op voorsprong kwam. Maar nu dan tegen een achterstand aan zitten kijken. Kan het nog veranderen? De afstandsshot draait veel langs. Goed geprobeerd door Maurice Jenneskes. Verre ingooi van Bart Sonntag. Kan weer verlengd en komt in de 16 gevaarlijk goed. Shot geblokt, doet 2 keer toe. Stijt Bommer er nog en daar schiet de bal over. 1-2 in de slotfase van de wedstrijd. Komt er nog een derde treffer voor de gasten. Bal voor. En binnen! Art Bommer zien de tweede van de wedstrijd en het is 1-3 en dat is de beslissing in de wedstrijd. Hier gaat Berg niet meer van terugkomen. De voorzet is vrij en Bommer staat, ja, zoals zo duk op de goede plek. Van Dunby scoort hij de winnende treffer. En daar zou het dan ook bij blijven. Berg zal de punten moeten zoeken tegen de iets zwakkere tegenstanders in de vierde klasse D. En Oranje-Blauw kost wel eens met gaan doen voor de prijzen dit seizoen. Ja, proficiat met de overwinning. Dat was wel lang en spannend gaan. Dankjewel, ja dat klopt ja. Het heeft even geduurd. Maar ja, ik denk als we vroeg hebben gescoord, dan is het toch, dan gaan ze meer drukken. Veer gewoon dan vaak toch gaat achterhoed zitten. Dus ik vind het niet zo erg dat het pas laat, die goal pas laat is gewonnen. Ik denk dat we een goede wedstrijd hebben gespeeld. Veel druk gezet. Goed strijd geleverd. Maar het duurde net te lang, helaas. Het was een zwaar bevochten overwinning, maar gelukkig de 3 punten, ja, was eigenlijk ook in de stand van vliegwedstrijd. Uiteindelijk, ja, Witsen van tevoren, dit wel een lastige tegenstander. En dan, maar ja, naarmate dat de 90ste minuut dichterbij komt, ze stond er nog wel in. Hè? Ja, precies. Ga je er geloven, dan hoop je er een punt uit te halen. Maar ja, helaas nogmaals, het duurde net te lang. En,
helaas staan we met lege handen. Maar ik denk dat we goed strijd hebben geleverd en dat we goed hebben gevoetbald. Telt dan nog met dat het een derby is? Ja, ik denk het wel. Het is natuurlijk ook toch wat extra spanning was het dus voor zo'n wedstrijd. En dan probeer je elkaar helemaal op te peppen. Maar toch, ja, zo'n wedstrijd is toch een wedstrijd op zich. Omdat ze tegen een dorp neven Polsterflor speelt. Je kent elkaar goed natuurlijk. Dus ja, de meeste jongens kennen van wel, ja. Dus dat maakt natuurlijk extra leuk. Maar ja, wat ik zeg, ook extra spannend. En ja, voor hetzelfde geld pak ze maar 1 puntje. En dan verliezen er dus 2. We moeten nog veel punten halen, maar op zich als we zo blijven voetballen dan komen de punten vanzelf. Aan handhaving gaat dat lukken? Uiteraard. Toch veel meer kansen gecreëerd, dat wel. Ze hebben natuurlijk wel veel door je spelsituaties gevaarlijk. Ze kunnen ze ook gewoon verlezen daardoor, maar uiteindelijk hebben veel de meeste kansen dingen afgedwongen en terecht 3 puntjes. Uiteindelijk wel, ja. Ik denk dat doet met nog hè, dit seizoen. Precies, ik weet niet wat de rest heeft gemaakt, maar het gaat in de top 3 stormvol, dus goede zaken wat dat betreft. Dus, Het wordt wel gevierd zitten. ja, zeker, dus ik moet even naar binnen. Hey.